Een klein apparaat met een grote impact. In alledaagse situaties helpt de bodycam om vertrouwen te waarborgen en transparantie te bieden. In kritieke momenten registreert de bodycam wat echt belangrijk is. Vingedas. De bodycam legt niet alleen vast, maar ondersteunt ook bij het terugkijken en leren van intense situaties. In stressvolle situaties biedt de bodycam een objectieve weergave van de feiten. De bodycam weerspiegelt onze professionaliteit en respect in actie. Bodycams, een stap vooruit in veiligheid en transparantie.